Aan het voorbereiden en de rug aan het tweetal die probeert in het kleine opening te forceren, weer naar de Tour we zijn weer met een compleet peloton vaak aan het zetten tegen de laatste kilometer die ze winnen, maar nu is het inderdaad nog steeds onbekend. En wat staat er op die buitjes van de eetjes? De finish die zegt, daar moet ik zijn, daar ligt mijn truc, daar ligt mijn zooi. We zijn er nu nog meer voor Singapore. Nog altijd nog een keer gemaakt. We gaan richting de finish. We gaan de laatste kilometer in. We zijn inderdaad. Overnachting voor 2 personen en natuurlijk daarna nog tientallen waterbonnen. Het leuke is, die jongen die zo zijn er wel, dat ze overdenken. En dan gaan we de opbrengst van deze actie van de Rijksdag vast zeer